Goeiedag. Kunt u ons kort vertellen waarom de jongeren hier in Rotterdam op zoek zijn naar hun identiteit? Nou, het grappige is dat niet zozeer de jongeren op zoek zijn naar hun identiteit, als wel, denk ik, de stadsbestuurders en iedereen die om de jongeren heen cirkelt op zoek is naar identiteit. En het leuke van dit boek is dat als je de jongeren zo hoort en leest, dat zij geen probleem hebben met hun identiteit en met hun cultuur. Iedereen gaat gewoon met elkaar om. Identiteit is niet zozeer een issue. Dus het is meer een onderwerp van de oudere mensen dan van de jongeren zelf. Maar waarom noemt u dan het boek Your Identity? Als de jongeren zeker dan aangeven, ja, identiteit is niet belangrijk. Wij mengen ons met allen. En zeker hier in een stad, een multiculturele stad. Waarom zijn wij op zoek? En waarom hebben dan de ouderen weer, want we benoemen ook de anderen. Waarom hebben zij dan wel een probleem met de jongeren? De jongeren vonden het belangrijk om ook via die interviews aan te geven dat zij geen probleem hadden met de identiteit. Dus zij vonden het ook goed dat dit een platform was om nou eens een keer goed duidelijk te maken van wij hebben geen problemen. Wij gaan goed met elkaar om. Voor ons spelen die verschillen allemaal niet. En dat wilden ze heel graag onder de vlag van Your Identity doen, omdat iedereen om hun heen daar het steeds over heeft. En is dit boek dan speciaal bestemd voor de ouderen die dan de jongeren niet begrijpen? Het is voor een belangrijk deel, ik bedoel het ook inderdaad voor de ouderen. Het is ook een lesbrief waarin jongeren zich kunnen spiegelen aan wat hier gebeurt. En waarschijnlijk zal het zo zijn dat die jongeren ook zullen zeggen, maar ja, dit is voor ons een gelopen race. Dit is niet meer ons onderwerp. Het is hartstikke boeiend om te lezen, maar nu weten we het zeker. Het is niet ons probleem, het is het probleem van de ouderen. En komt er dan hier dan een vervolg naar de ouderen toe om hen te laten begrijpen wat het probleem is van de jongeren hier in Rotterdam? Precies, dat zou een interessant gegeven kunnen zijn. Om dan in samenhang met die ouderen opnieuw naar het probleem te kijken. Van wie zit hier nou eigenlijk moeilijk te doen? De wethouder gaf het net ook aan. Over 10 jaar is dit een zeer gedateerde discussie. Dan zeggen we van ja, identiteit, cultuur, daar maakten we ons 10 jaar geleden druk over. Maar nu in Rotterdam is dat niet meer aan de orde. Misschien dat het over 10 jaar nog in Oude Pekelaar of in een of ander dorp speelt, maar zeker niet in een grote stad als deze. En tot slot, is voor u de identiteit van uzelf en ook van de jongeren belangrijk? Nee, niet echt. En ook niet van de jongeren? Nee. Ik bedoel, ik vind jou aardig. Niet omdat jij een kleurtje hebt en ik heb geen kleurtje, maar omdat jij mij persoonlijk aanspreekt. Dus identiteit is wat dat betreft niet bepaald in allerlei hokjes en klassen. Dus eigenlijk wordt het dan puur een containerbegrip, identiteit. Precies, dat is het. Dank u wel. Goed, hier bij mij Pepijn Keukelaar. Punt is, hij is in ieder geval de persoon die de grafische vorm heeft gegeven aan het boek. Een boek voor jongeren, door jongeren en van jongeren. Maar met het besef dat ook ouderen er hier ook begrip van krijgen en zullen hebben. Pepijn, wat kun je ons vertellen over het boek? Het boek aan zich, hoe die eruit ziet of de inhoud van het boek? Kort. Nou, ik denk dat het een heel mooi initiatief is geweest van Your World om het boek, om een heel open beeld te geven van 50 jongeren in Rotterdam. In fotografie en in tekst, gewoon puur zoals het is. En de verschillende gezichten van de jongeren tentoon te spreiden in dat boek. Nou, naast het boek is er een lesbrief ontwikkeld. En die lesbrief is eigenlijk bedoeld om kinderen na te laten denken in klas en om openheid te geven van zaken. In Nederland zijn wij heel erg gewend om mensen in hokjes te duwen. Jij bent een Antilliaan, jij bent een Nederlander, jij voetbalt, jij tennist. En identiteit wordt ook gebruikt, zoals in de politiek, als Henk Oosterling dat eerder vertelde, om mensen toch in hokjes te duwen. En we hebben eigenlijk het contra-effect proberen te bewerkstelligen om te zeggen van, ja, we zijn individuen en ik ga met jou praten of ik praat over jouw identiteit en denk, hé, we verschillen thuis helemaal niet zo. Of op sport schelen wij niet zo. Maar op straat wel, want dan zijn we weer iemand anders. En dat is een heel raar fenomeen. En dus het is bedoeld om openheid te creëren en meer respect naar een ander te creëren. Dat je daar beter naar gaat kijken en dat het eigenlijk allemaal wel meevalt. Dat we verschillen. Is dat een heel Het is kort, maar dan nog een concrete vraag. Punt is, hadden de jongeren dan zelf eigen inbreng en zeker ook qua inhoud en ook qua grafische vorm? Want daar gaat het om, hè, voor en door jongeren. Ja. Of is het dan puur wel voor jongeren en door jongeren, maar het wordt toch gestuurd door de iets ouderen? Nee, het is absoluut niet gestuurd. Zeker teksten niet. Ze zijn echt letterlijk genomen zoals ze waren. Soms hele schokkende teksten vond ik ook. En
Nee, het is gewoon puur zoals het is. Zo hebben we het weergegeven. En daarnaast hebben we wel, nu in de grafische vormgeving natuurlijk, moet je wel proberen een eenheid erin te brengen. Maar de puurheid, zo is het weergegeven. Ik heb kunnen begrijpen dat er ook een vervolg komt. Er komt nog wel een andere uitgave van Johan Nenti, maar niet van dit boek. Dat niet. Niet van dit boek. Nee, we proberen wel te motiveren op scholen. We hopen ook dat scholen dit oppikken en hiermee aan de slag gaan. En daar eigenlijk kinderen, of kinderen vind ik het verkeerde woord, jongeren leren om goed naar elkaar te luisteren. Maar kunt u ons zeggen dat scholen nu al enthousiast zijn of is dat nog niet gebeurd? Die lobby die moet nog gaan plaatsvinden. Vanavond zijn wel een paar mensen geweest, maar het is ook echt iets ook aan de scholen. We gaan ze allemaal zichtzendingen sturen om dit op te pakken en we hopen te adopteren en daar gewoon hele leuke discussies in de klassen mee te bewerkstelligen. Oké, ik dank u.